Een bijzondere expositie in basisschool De Keg. Een kunstproject eindigde met een heuse tentoonstelling voor de ouders. Anna de Groot organiseerde het project voor de basisschool. Nou, wij zijn met de middenbouwgroepen van De Keg, dat is groep 3, 4 en 5, naar het Odapark geweest. Daar hebben we een stukje beeldbeschouwen met de kinderen gedaan. Het bekijken van de beelden. Wat zie je nou eigenlijk en wat doet dat met je? Een stukje emotie, beleving. En daarna zijn de kinderen in het kunstlab bij het Odapark aan de slag gegaan met het hervormen van oude fietsen. En nou, ze mochten alles maken behalve een fiets. Voor Anna was het een project uit haar opleiding. Nou, vanuit PABO, dus de lerarenopleiding, zijn we bezig geweest met het samenwerken met een externe instantie. En die externe instantie is voor mij dus het Odapark geworden. En vanuit daar zijn we gaan ontwikkelen wat past bij de school, wat past bij het Odapark, maar ook heel erg wat past bij mij als leerkracht. En zodoende zijn we uitgekomen op een stukje ontdekken in het Odapark, hervormen met oude fietsen. En zodoende is dit eruit gekomen. En die oude fietsen werden door de kinderen van de middenbouw gerecycled tot kunstwerken. Nou, er zijn een aantal, geloof ik 25 kunstwerken uit voortgekomen. Van een aantal kleine dingetjes die aan elkaar gemaakt zijn tot grote installaties van bijna complete fietsen. En alle kunst, groot of klein, is natuurlijk helemaal mooi als het bekeken kan worden. Ja, tuurlijk. Ja, we zijn natuurlijk met de kinderen naar het Odapark geweest. We zijn de wereld ingestapt. En nu is het de bedoeling dat wij die wereld van het Odapark in de school halen. En dat het ook tentoongesteld wordt voor ouders, opa's en oma's. Een van de jonge kunstenaars is Timo. En hij legt uit zijn kunstwerk inhoudt. Ik heb een automatische stoel gemaakt. En ja, hier is een soort van motortje van een fiets. En dit is een stuk van de fiets, maar ik weet niet wat. En dit is een zadel en dan is dit een stuk van de achterband. En hier is een stuk van de rem. Ja, en dat is het. Van wie was dit idee? Van jou of van iemand anders? Ja, we hebben het met z'n allen bedacht. En hoe lang hebben jullie erover gedaan om dit mooie kunstwerk te maken? Een paar minuten bij het Odapark. In een paar minuten? Ja. Meer tijd hadden we niet. Wat vond je het leukste eraan? Het ontwerpen van dit idee of het maken? Het maken. Omdat ik hou heel erg van bouwen, want ik bouw ook heel vaak met mijn vriend. Hey, en ben je tevreden over het resultaat? Ja. Ja. Zit er talent in spe onder de kunstenaars van de school? Ja, er zitten zeker talenten bij. Als je gaat kijken wat er allemaal staat, het is prachtig geworden. Dus er zitten zeker talenten bij.